De regering is voornemens de bussector, de particuliere bussector, te plaatsen voor een periode van tweede lockdown. De FOSOF onder leiding van voorzitter Suraj Sahadewla, als ook de actiegroep die er nu is ontstaan uit de PLO, die geven aan dat zij niet in lockdown zijn, maar dat ze in actie zijn en dat de regering dat allemaal gebruikt als een periode van lockdown. Nogmaals, ze geven aan dat ze duidelijk aan de regering hebben doorgegeven in actie te zijn. En de regering heeft dat gelijk aangegrepen om aan te geven lockdown voor de bussector. En nu overweegt men nog een tweede week te laten ingaan. We spraken hierover met FOSOF-voorzitter Suraj Sahadewla, die er als volgt reageert. Het interview is vastgelegd door Raj Mahango. Uw organisatie en ook de actiegroep van de PLO, die praten over het in actie zijn van de bushouders. Maar we zien dat wij vanuit het ministerie van OWTNC andere informatie krijgen. En dat is dat in feite de bussector nu in een lockdown is. Vandaar dat de bussen niet rijden. Dus wat is het nou precies? Zijn jullie in actie of is het een lockdown? Goeiedag meneer Ganes, goeiedag kijkers. Het is in deze dat wij als organisatie, ons bestuur en de bushouders, wij de afgelopen week van heel wat berichten via de media kennis genomen hebben dat inderdaad door de minister van OWTC, de heer Chotkan, is gezegd dat hij niks weet van een staking en dat de bushouders in een lockdown periode is. Meneer Ganes, wij weten allemaal dat de minister van OWTC, de heer Chotkan, hij liegt. Ja, en hij mag niet liegen. Hij moet eerlijk zijn, ja, en hij moet toegeven als minister, ja, in wat voor problemen wij momenteel in Suriname zijn. En de bushouders, ze waren met een staking begonnen. Ja, 2 dagen was het werk lam en nadat was er een spoedonderhandeling geweest met de gesprekspartner namens de bushouders, de PLO. En men kwam niet uit tijdens die onderhandeling. En dan is er een soort bericht gekomen. Ja, ik denk van de top van de regering. En de minister heeft dan opeens tijdens de onderhandeling gezegd: lockdown voor de bussen voor de komende weken. En er werd gezegd van voor 1 week en we zullen kijken wat er daarna gaat gebeuren. En gisteren hebben ze weer gezegd dat de lockdown is verlengd met 1 week. Dus ze moeten precies zo wat ik heb gezegd, dat moet de minister ook durven om te zeggen. Want je speelt hier met mensen hun brood, je speelt met mensen hun levens en je bent bezig met jouw leugens de samenleving op een dwaalspoor te plaatsen door valse informaties te gaan delen. En dat is niet correct. Wij weten allemaal dat wij momenteel een virusuitbraak hebben in de wereld en dat wij daarmee voorzichtig moeten zijn. Niet dat wij bushouders zeggen dat wij niet willen meewerken om rekening te willen houden met de gezondheid van onze samenleving. Wij werken mee, maar het moet duidelijk zijn hoe eigenlijk dit ding is begonnen. En in deze heb ik gemerkt dat de heer Chotkan als minister, hij verzuimt om de waarheid te vertellen. En het heeft in deze ook voor heel veel geen verwarring. Het heeft in deze voor heel veel stress en frustraties bij bushouders veroorzaakt. Ja, want bushouders, ze hebben mij gebeld daarna en ze hebben me gezegd van: Suraj, wat is dat ding? Wie ligt nu in deze? Liegt de minister of liggen de bushouders? Wat is dat ding eigenlijk? En ik heb ze gezegd van: kijk, jullie moeten rustig blijven, want ze hebben gezien nu, ja, en ik weet hoe vies en vuil de politiek is van Suriname onder leiding van deze mensen momenteel. En ze hebben gezien dat die bushouders een hechte eenheid hebben gevormd. Ja, en de minister, ik weet waarom hij via de media is gekomen en hij leugens heeft verspreid. Om de eenheid die er is tussen de bushouders, dat te laten uitbarsten.
En dan gaat men beginnen te verwijten naar elkaar toe. En dan gaat dat ding uiteindelijk dat er geen meer eenheid gaat zijn. En dat is die man's strategie. Maar we hebben hem door. Maar hij moet niet denken dat die bushouders deze mensen nu niet doorhebben. Iedereen heeft hun door. En het maakt juist nu dat de eenheid sterker en sterker wordt juist door hun leugens. Dus misschien denken ze dat ze ons gaan willen uitspelen. Maar dit keer gaat het niet meer lukken. Ja, laat het duidelijk zijn. En dat heeft ook gemaakt dat bushouders uit ontevredenheid gisteren een petitie hebben ingediend. Bij de kabinet van de president. De voorzitter heeft een exemplaar gehad. De minister van OWTC heeft ook een exemplaar gehad. En de voorzitter van de PLO die heeft ook een exemplaar gehad. Daarin is duidelijk vermeld. Er is een ultimatum gegeven van 3 werkdagen. Binnen 3 werkdagen moeten de restante subsidies gestort worden tot en met maart 2020. Ja, en de onderhandelingen met betrekking tot de tarieven. Er is een calculatieoverzicht daarin ook weer gegeven. En de bushouders willen op basis van de gegeven tarieven, wat gecalculeerd is in die overzicht, dat wij die tarieven gaan hanteren als wij onze diensten nu gaan hervatten. En indien dat niet gaat plaatsvinden, weet ik ook, de bushouders hebben onderling alle besluit genomen, ze gaan niet rijden. Al mag je die lockdown verlengen tot hoe lang je wilt, maar de diensten van de bushouders gaan hervat worden totdat wij die nieuwe tarieven niet binnen gaan hebben. En die jongens hebben ook gezegd, indien de regering steeds gaat blijven verzuimen, gaan ze die tarieven eigendunkelijk verhogen. Want het kan niet zo zijn dat je, omdat je de macht hebt van de politiek, dat je ons daarmee gaat onderdrukken. En in die calculatie, meneer Genis, is er duidelijk vermeld, die oude tarieven die berekend was op een koers van SRD 280. Ik ga een voorbeeld geven van Groot Paramaribo. SRD 125 was $0,45. En nu, diezelfde 1,85 op een koers van 8,50 komt dicht bij de $0,21. En als je de straatkoers gaat berekenen, kom je op $0,11. Ons tarief is verlaagd. En die bushouders willen geen verhoging. Diezelfde waarde wat wij hadden op 280, $0,45, maar 8,50 kom je op 3,85. Dat is een tariefsaanpassing. Maar deze mensen brengen het naar buiten alsof die bushouders een verhoging willen. Ja, als je een verhoging gaat willen hebben, dan betekent dat je meer geld wilt verdienen. Je wil meer winsten maken, maar het gaat om een aanpassing. Hoe alle andere bedrijven hun prijzen aanpassen aan de hand van de dagelijkse koers. En precies zo willen die bushouders ook hun prijzen aangepast hebben. En waarom is dat zo moeilijk nu voor deze regering? Waarom moet je die bushouders nu gaan onderdrukken? Waarom moeten ze hun werk nu gaan neerleggen? Het is een sector waarbij 100 tot 150.000 mensen afhankelijk zijn van ons. Maar omdat je nu niet uitkomt met je onderhandelingen, ja, de maat is ook niet te vol. Die jongens komen niet uit. Ja, en dan ga je niet dan zogenaamd misbruik willen maken van de situatie waarin we nu zijn met betrekking tot die coronavirus uitbraak. En dat duw je die jongens in een soort van lockdown periode. Dat is deze mensen hun strategie. En zo moet meneer Tjotken via de media komen praten. En durf ook waarheid te vertellen. Nou. Want je zit daar, je wordt toch betaald door onze belastingcentjes. En word je betaald om leugens te verspreiden in de samenleving? Word je betaald om de mensen op een dwaalspoor te plaatsen? Word je betaald om de bushouders hun leven te onderdrukken? Word je betaald om de samenleving er dupe van te laten worden? Word je hiervoor betaald als minister? Ik denk het van niet. Toch? En je legt ook een eed af als je in dienst gaat treden als minister. Dus je moet je werk naar eer en geweten doen. En wij weten allemaal waarmee deze mensen bezig zijn. Leugens en bedrog. Ja, maar dat zal in deze nu niet meer uitmaken dat de bushouders onderling gaan vechten. Want ze hebben ook mensen aangezet die gelieerd zijn aan de regering om allerlei fake berichten te gaan sturen om tweedracht te zaaien binnen de geliederen van de bushouders. En wij hebben die berichten gehad, maar we hebben die jongens ook gezegd van heren, wij hebben een doel, wij hebben geen enkel belang met geen enkel politiek partij. Regeringen komen en gaan, wij zijn bushouders, wij zijn ondergewaardeerd, wij hebben onze aanpassing nodig en wij moeten onze aanpassing krijgen en we gaan onze diensten hervatten. Dat is ons doel, wij hebben geen enkel ander doel meer. En het is toch jouw taak als regering om niet gehoor te geven aan de oproep van de samenleving waarin wij ook leven. Wij hebben toch gezinnen, wij hebben toch ook zorgen, wij hebben toch ook chauffeurs die nu al zeggen
dat ze een week al geen inkomen hebben. Maar ik wil bij deze ook de chauffeurs een warm hart toedragen. Laten we gezamenlijk de strijd offeren. Ja, en het gaat in deze ten goede van jullie allemaal komen. Want dan gaat uw gezin ook beter ervan uitkomen als wij die verhoging binnen hebben gehad. Want het kan niet zo zijn dat die bushouder jaren zijn bus ondergewaardeerd gaat laten rijden. Uiteindelijk, waartoe zal die bushouder zich bevinden? Hij gaat zijn bus niet kunnen vervangen. Die man gaat failliet raken en dan gaat u als chauffeur geen werk meer hebben. Of u gaat een ander werk moeten zoeken. En werk is een probleem in Suriname, werkgelegenheid. Hè? Dus laten we gezamenlijk die vuist vormen. En als wij gaan inleveren, weten wij zullen er beter van afkomen. En uw gezin gaat ook er beter van af zijn met de verhogingen die wij gaan krijgen. En u gaat ook verzekerd zijn van uw werk, dat uw werk gegarandeerd gaat blijven. Ja, dus laten we volhouden en we gaan tot het eind, totdat wij die verhogingen niet binnen hebben gehaald. En dat is het ook het besluit van de bushouders. Ik zeg dat niet op mijn persoonlijke titel. Dat is wat de bushouders onderling ook willen. En wij als organisatie ondersteunen de bushouders massaal met datgene wat die bushouders willen, meneer Genes. Dus deze tweede lockdownperiode die er nu komt, daarmee hebben jullie dus geen bezwaren, want jullie zijn in actie. We zijn in actie en kijk meneer Geres, deze mensen ze maken misbruik van die coronavirus, hè, zoals ik al eerder zei. En wat ik ook heb gemerkt bij deze regering, ze kondigen een lockdownperiode voor particuliere ondernemers, maar er is een fonds waaruit je die particuliere ondernemers zou gaan moeten betalen. Ja, in de ontwikkelde landen, ja, we lezen ook die nieuws toch, op CNN, BBC. En je gaat die ontwikkelingen volgen. Wanneer een lockdownperiode is aangekondigd, worden mensen vergoed voor het geen leveren van hun diensten. Want je wordt verplicht door de regering dat je je deuren moet gaan sluiten. En ze worden in deze betaald. Maar in Suriname, het lijkt alsof hier gewoon een soort van kiek is. Politiek kiek, politiek fun. Hey, lockdown voor een week. Jullie mogen niet meer rijden. Als een week eindigt, hoe kom uit? Hey, dan zijn nog voor het lockdown. Ja. Zo werken deze mensen in Suriname en zo werkt deze regering onder leiding van de huidige president. Is dat jouw verantwoord gedrag naar de samenleving? Toen moet je zo werken. Die mensen hebben ook een gezin, die mensen hebben ook een kosten. Al werken deze mensen van de regering niet. Aan het eind van de maand is hun geld al gestort. Maar je hebt particuliere ondernemers die wel moeten verdienen om met zaken rond te kunnen uitkomen wat betreft het financieel. Je hebt EBS, je hebt SWM, je hebt alle andere kosten die je moet betalen verplicht aan het eind van de maand. Maar deze mensen houden geen enkel rekening met die ondernemers en er is geen enkel sprake van een vergoeding voor die bushouders. Ja, dus het geeft in deze aan hoe nonchalant en niet professioneel deze regering werkt. En dan komen ze nog met allerlei leugens en bedrog via de media om de samenleving op een dwaalspoor te plaatsen. En dat is geen stijl van regeren. Het geeft aan hoe ondeskundig je als regering bent en dat je hoe je in deze niet menens werkt met het belang van het volk en het volk daaronder gewoon mag leiden. En dat kan niet, mag niet. Zo mag je niet gaan regeren. We werken niet zo. We hebben te maken met mensen, hun levens. Mensen zijn afhankelijk van ons en we hebben elkaar nodig. Maar deze mensen, ze doen alsof er niks te maken is met ons. Ze doen wat ze maar willen. En zo kan het niet verder gaan, meneer Ganesh. En let wel, ze mogen misbruik maken. Ze mogen die lockdownperiode instellen. Maar wij bushouders, we gaan gewoon keihard er tegen. Ja, en wij verwachten dat de zaken van ons gedaan moet worden. Want in die petitie is ook duidelijk vermeld wat die bushouders eigenlijk willen. En de PLO heeft in deze ook een overzicht exemplaar ter beschikking gehad. En zij zijn de onderhandelingspartner. En wat de bushouders ook willen en wat wij ook willen als organisatie, wij staan erachter wat daarin vermeld staat. En dat moet bewerkstelligd worden. Geen enkel andere calculatie is nu meer nodig. Geen enkel ander overzicht is meer nodig. Wat er nodig is voor de bushouders, daarin is alles vermeld. En men gaat zich daaraan moeten houden. Laat men zich niet laten misleiden door straks als de regering met een soort van zoete woorden naar de bushouders toe gaan komen. Wij gaan vasthouden aan datgene wat er is gedeponeerd in de petitie. En de PLO dient zich ook daaraan te houden. Indien de PLO zich niet daaraan gaat houden, dan zullen de bushouders verder beslissen hoe verder met de PLO ook nog.